We beginnen met Peter Verhaar. Ja. Want boven de 7%, om een of andere reden... ik hoor dat ook pas voor het eerst vandaag... maar is dat de grens waarbij je kan zeggen... de zaak is nog te redden? Ja, nou, dat is een grens die altijd arbitrair wordt vastgesteld. Het lijkt een beetje op als ze zeggen... ja, de AEX gaat door de 300 heen. Van die ronde getallen, daar houden we van. En 7% is ooit de rentepercentage geweest... waarboven Griekenland ook zijn steun moest gaan aanvragen. Dus dan krijgt zo'n getal wel een hele erge lading. Je kan het veel beter in absolute getallen uitrekenen. De rente is in 2 weken tijd ongeveer 1% gestegen. Voor Italië betekent dat gewoon 20 miljard meer rente. Kijk, en als je weet dat Nederland maar 18 miljard wil bezuinigen dit jaar... en dat we daar al eindeloos over discussiëren... dan is 20 miljard wat er gewoon in 2 weken bij komt heel veel. Wie vraagt die rente? Ja, die rente vragen toch gewoon de schuldeisers van Italië. Wie zijn dat? Nou, dat zijn voor het grootste deel de Italiaanse banken zelf. Dus dat is de ECB. Ja. En dat zijn de andere banken in Europa, waaronder onze eigen banken. Italiaanse banken vragen een hoge rente... en weten dat ze daarmee eigenlijk hun eigen bestaan onzeker maken. Ja, maar ja, die banken hebben ook als doel om winst te maken... en het geld van hun spaarders goed te beheren. En die vragen inderdaad een hoge rente. Want het risico wordt hoog ingeschat en dan vraag je een hoge rente. Maar het risico wordt naarmate de rente hoger wordt natuurlijk alleen maar groter. Ja, maar dat is ook eigenlijk de hoe ik het zeg, de vicieuze cirkel. Ja. De draaikolk waar je nu in terechtkomt. Die rente gaat omhoog, die staatsschuld neemt daardoor toe. Gevolg is dat mensen inschatten dat Italië nog veel minder... haar schuld kan terugbetalen. Gevolg is dat daardoor weer nog meer rente wordt gevraagd. En zo ga je echt van kwaad naar erger. En dan kom je in een situatie als vandaag terecht... dat eigenlijk iedereen roept, ja, Italië is... Bijna, je wou het woord failliet noemen. Bijna failliet noemen, ja. Laten we even kijken naar Italië vandaag. Ja. Almost everyone thought when Silvio Berlusconi said he would resign after key economic reforms were in place, it would boost confidence. It didn't work out that way. This is why, on the international markets, its borrowing costs have gone above 7%, a level which forced other countries to seek a bailout. President Giorgio Napolitano had to come out to insist there would be no delay over economic reform. Italy must now act to escape a very dangerous situation. No one knows whether elections will follow or a national unity government. If Italy really gets into trouble, it is too big an economy to be bailed out. Kunnen we nog even doorzeuren over die rente? Gewoon om het goed te begrijpen. Ja. Die banken zijn de schuldeisers. Die vragen 7% rente. En iedereen weet, ook die banken, dat dat eigenlijk niet op te brengen is voor Italië... en dat daardoor de hele boel linksom of rechtsom gaat omvallen. Waarom kan niet iemand zeggen, we doen het niet? We vragen 4% rente. Ja, omdat... Nogmaals, kijk, jij zet je geld netjes bij een spaarbank neer. En je verwacht dat die spaarbank je geld terugbrengt. De banken moeten daarmee geld verdienen. Het enige wat ze kunnen doen is, als zij denken dat een kredietverstrek aan Italië risico oplevert... dan eis je daarvoor een hogere rente om een deel van het risico te kunnen compenseren. Of verstrek het krediet niet en laat het dan door de Europese Centrale Bank maar dat is ook verstrekken. eigenlijk wat op dit moment gebeurt. Want we roepen natuurlijk wel dat Italië 7% moet betalen. Maar ik kan je op een briefje geven. Op dit moment kan Italië helemaal geen obligaties uitgeven nog. Ze moeten volgend jaar 300 miljard gaan aflossen. Dat is een kolossaal bedrag. Dat moeten ze opnieuw op de kapitaalmarkt op gaan halen. De vraag en waar je voor staat, en dat is waar de markt vandaag naar kijkt... wie gaat die 300 miljard kopen? Nou. Want eigenlijk zijn op dit moment alle banken bezig hun obligaties te verkopen. Iedereen zegt dat ik trek me terug uit Italië. En degene die het eerste zegt eruit is, die denkt... goed, ik heb mijn schaapjes weer bedrogen. Dus het is meer een run for cover. Iedereen probeert door diezelfde deur eruit te gaan. En niemand koopt op dit moment Italiaanse obligaties. Maar er is een Europese centrale bank. Die heeft een belangrijke rol te vervullen. Ja, maar even ik wil toch het antwoord even nog doorgaan. Want omdat iedereen verkoopt. En de obligatie is heel simpel. Als de koers van de obligatie omlaag gaat, gaat de rente omhoog. IJzeren regel. Mensen verkopen hun obligaties. Dus de koers zakt en daardoor stijgt de rente. Ja, dat is een ijzeren regel. Maar nu is de vraag, als die Europese centrale bank... als die nou die papieren opkoopt... Ja. Dan gaat die rente weer omlaag. Zeker weten. Italië zich weer redden. Absoluut. Dus het is een beslissing van degene die over de Europese Centrale Bank gaan. Zitten wij bij, denk ik. Absoluut. Om dat te gaan doen. Je kunt zeggen, er zijn eigenlijk drie scenario's. Het eerste scenario is dat Italië gewoon zichzelf gaat redden. Nou, dat zag je net ook op de televisie. Dat gaat niet hervormen. Maar dat duurt lang. Dat gaan we niet in een paar weken doen. En dit is een acute situatie. Nou, dan blijft over of de ECB stapt erin en die gaat... staatsobligaties kopen. Dat is het scenario wat ik net schetste. Dat is het scenario wat je net schetst.
Ik kom er direct op terug. Ja. En een derde scenario is dat noodfonds, waar we al een paar weken over praten, dat EFSF, dat zou eigenlijk ook in staat moeten zijn om Italiaanse obligaties te kopen. Maar de geldbron van het ECB is toch ook niet onuitputtelijk? Dat is misschien een lekenvraag. Die is in principe onuitputtelijk. Ja, maar dat is toch voor een leek onbegrijpelijk? Het geld houdt toch ooit ergens op? Nee, want de ECB, dan komen we eigenlijk op de reden waarom ze het niet doen. De ECB kan geld drukken. Ja, maar dan krijg je een krankzinnige inflatie. Dan gaat een brood voor 3000 euro kosten. Dan krijg je inflatie. Ja. En dat is precies de reden waarom de ECB dus nog niet in actie is gekomen. Nee. Omdat de ECB zegt, we willen onze onafhankelijkheid. Ja, maar dan zeg je eigenlijk dat scenario 2 al niet meer werkt. Nee, maar ik probeer antwoord te geven. De vraag is niveau, die stel ik aan Peter. Ze mogen het dus niet. Je zegt, je krijgt een waanzinnige inflatie waardoor een broodje 300 euro kost. Maar het is misschien een beheersbare inflatie. Ik moet ook zeggen... En dan de Duitsers zijn erg bang voor, met hun trauma van de Weimarrepubliek. Ja, drukken. Je moet niet drukken. Die zijn erg bang voor dit punt. Ja, die houden ook tegen dat de ECB die maatregelen neemt. Maar er zijn genoeg economen die je kan aanwijzen. En die zijn met name Keynesiaanse economen, zoals het heet. Die zeggen van de economie is nu in een recessie. Geld bijdrukken zal echt niet tot inflatie leiden op dit moment. Nou, dat is maar gek. het zal wel die obligatiemarkt in Italië even redden. Ik weet net genoeg van economie om dat wel heel gek te vinden wat je nu zegt. Ja. Geld drukken leidt niet tot inflatie, is volgens mij een tegenstrijdigheid. Nou, het levert pas inflatie op als het ook in de lonen door gaat werken. Ja, en op dit kan ik je vertellen, niemand zal de lonen verhogen in een depressie. Maar we hebben toch altijd geleerd op school dat geld drukken tot catastrofes leidt? Hoezo geld drukken? Ja, het zijn 3 oplossingen, hebben we gezegd. En nummer 2 wordt ook door iedereen gezegd. Die ECB stapt er ook niet in. Ze zijn vandaag ook dus blijft er maar 1 over. Dat is wel prettig, want je bent de eerste deskundige die nu dan uiteindelijk met 1 oplossing komt. Want iedereen heeft er altijd 2 of 3. Nog nooit gebeurd in de geschiedenis en jij komt er nu met 1. Nou ja, dan kom je... moet je teleurstellen direct, want je zal er wel schrikken. Jammer. Want dan kom je bij dat EFSF terecht, dat noodfonds. Dat is overigens wel democratisch. Dat is niet... De ECB is een centrale bank. En een centrale bank moet gewoon niet aan de leiband van politici lopen. Dat is, want dan krijg je die gevaren waar je hebt van inflatie. Nou, het noodfonds is een politiek fonds. Dat wordt door de politiek bepaald. Ja. Daar zou 2000 miljard eigenlijk in moeten zitten aan garanties. Ja. Het zit er niet in. Er zit zelfs geen miljard in. Er zit veel minder in. En als je kijkt, en dat noodfonds dat zou dan met name door geldgevers uit China gevuld moeten worden. Nou, de vraag waar je nu voor staat is, wie is bereid op dit moment, samen met het noodfonds, Italiaanse obligaties te kopen? Nou, wie? Op dit moment niemand. Hier aan tafel hoor ik weinig enthousiasme. Nee, dus het EFSF heeft al voor Ierland hebben ze al wat acties ondernomen. En daar bleek dat de bereidheid om met het noodfonds mee te doen helemaal niet groot is. Dus kortom, van die 3 opties hebben we er op dit moment geen één gaat werken. Peter, een ander belangrijk nieuws van vanavond kwam via Reuters binnen, een betrouwbare bron over het algemeen. Dat is dat westerse diplomaten, namelijk Franse en Duitse, met elkaar al aan het bespreken zijn dat er een kleinere eurozone moet komen. Ja. En dan gaan we straks ook Ingeborg erbij betrekken, want in die kleinere eurozone, daar zit Griekenland niet bij. Nou, dat is wel het kan geen toeval zijn dat het vandaag is uitgelekt. En dat diplomaten bezig zijn om te kijken of de landen die een euro hebben kleiner kan worden. En tegelijkertijd, en pas op, dat is een belangrijk wat ze daarbij zeggen, tegelijkertijd een meer geïntegreerde euro. En dat betekent, als dat doorgaat, dat Nederland soevereiniteit zal overdragen aan Europa. Dat betekent dat de landen... Aan een klein Europa. Dus. Aan een klein Europa, maar de landen die dan meedoen, en welke landen dat zijn, is niet bekend. Maar de landen die meedoen... zijn Duitsland, Oostenrijk, Benelux Frankrijk. Ja. Maar zie je dat wel als het begin van een oplossing? Dit klinkt namelijk voor een buitenstaander als buitengewoon plausibel, zoiets. Niet alleen plausibel, het zou voor mij ook ik zou een gat in de lucht springen. Want het is eigenlijk zo zijn we ook begonnen met Europa te bouwen, ergens vlak na de Tweede Wereldoorlog. Dit zou wat ze noemen een bold step zijn. Dat is 1 keer waarschijnlijk een ongelooflijk bedrag kwijt zijn. Precies. Opnieuw kunnen beginnen. We gaan naar Griekenland. Want Griekenland zit ik zou er erg blij mee zijn. Ja, want Griekenland valt er dan uit. Portugal valt eruit. Waarschijnlijk. Spanje misschien? Spanje. Ik kan me niet voorstellen dat Italië eruit valt. Zo'n grote economie. Maar let op, het is een fantastisch drukmiddel. Dat het vandaag uitlekt om die Italiaanse politici nou over te halen om nu maatregelen te nemen. Dus voor die Italianen zou het werken als drukmiddel, maar voor die Grieken, die staan al genoeg onder druk, zou ik zo zeggen. Die moeten we gewoon betalen. Juist. Uitkopen. Nou ja, ik heb altijd gezegd, we hebben een schuld aan de Grieken. Ze zijn niet voor niks in de problemen gekomen. Wij hebben heel veel naar ze geëxporteerd met leningen van ons. Dus
We zullen ze moeten helpen. Je kan een land wat al zo vroeg de Europese gemeenschap is ingegaan niet zomaar laten vallen. Maar als je praat over een kleinere eurozone, geloof ik niet dat Griekenland erbij zal. Ingeborg. Nou, wauw, ik hoor hier zowaar geluiden van solidariteit. Je kan Griekenland niet zomaar laten vallen. Want 30 jaar lang heeft Noord-Europa ongelooflijk dik verdiend aan Griekenland met al die leningen, de rente en als afzetmarkt voor Noord-Europese producten. Helaas moet ik vertellen vanavond dat het een grote puinzooi is op dit moment in Griekenland. Ach, ja. Nee, maar nu is het echt. Het is echt wel ernstig. Vandaag had Yorgos Papandreou, die is afgetreden formeel, moeten komen met een nieuwe regering. Hij heeft ongelooflijk veel kwaad bloed gezet in Griekenland, want hij heeft een afscheidsspeech gehouden terwijl de man aftreedt, die meer de indruk gaf van een soort regeringsverklaring, waardoor heel veel Grieken dachten, nou ja, deze man wil over zijn graf heen regeren. Dat is niet in goede aarde gevallen. De beste kandidaat voor een nieuwe premier, want by the way, we zitten hier nu vanavond, het is inmiddels god weet hoe laat, en in Griekenland nog een uur later, en we weten nog steeds niet wie de nieuwe premier is. Morgen gaan ze verder. De afgelopen 3 dagen zou dat Lucas Papadimos zijn. En dat is echt iemand met aanzien in Europa. Het was de vicepresident onder Jean-Claude Trichet van de Centrale Europese Bank, met ongelooflijk veel banden in de internationale wereld. En boven de politieke partijen, niet uit de stal van de PASOK, de Socialistische Partij van Yorgos Papandreou, de aftredende premier. Maar hij had er geen zin in. Hij had er geen zin in, want hij had 2 eisen. In de eerste plaats wilde hij zijn eigen team samenstellen. Wat ik helemaal niet zo'n rare eis vind. Want hij denkt van ja, al die kruideniers van de Griekse politiek. Zijn alle ministers bedoel je dan? Of wat, hij wilde zijn eigen team doen, zijn eigen ministers. Niet zo gek. Ja. Want die politieke partij, je hebt dus de Nea Democratie, dat is de Nederlandse VVD. Je hebt Laos, dat is de Nederlandse PVV. En je hebt de PASOK, dat is de Nederlandse PvdA. En die met z'n drieën moeten een nationale eenheidsregering vormen. En de PASOK, van wie, dus de Nederlandse PvdA, van wie de aftredende premier is, die zag dat toch niet helemaal zitten. Dat daar een nationale eenheidsregering in de vorm van een zakenkabinet, een interimkabinet, tot 17 februari, want dan is het Griekse volk verkiezingen beloofd zou komen, zonder dat zij daar invloed op hadden. Maar en wat heeft die Papadimos? Hier aan tafel al een soort korzeligheid. Ja, dat heb ik ook. Alsof er niks aan de hand is. Men nog even ja, maar die wil ik toch eigenlijk niet. Dus we gaan al morgen doorvergaderen. Het is ook krankzinnig. Het is toch heel raar, of niet? Het is ook heel erg raar. Wat Peter net vertelde is dat ze op het punt staan om heel Griekenland eruit te lazeren. Ja. Ik ben net zo korzelig en net zo geïrriteerd en net zo boos. Want ik denk, jongens, kom op. Alle Griekse kranten staan vandaag ook vol met find a fucking solution. Maar dan in het Grieks. Hè? Dat zeggen ze gewoon. Nou, dat staat weet jij hoe dat klinkt? In het Grieks. Ja, dat kan ik wel zeggen in het Grieks. Maar ik heb opdracht gekregen niet te veel Griekse woorden te zeggen. Nou, een fucking solution wil ik nog wel even horen. Nou, vriske te grammatomia lisi. Oké? Ivo, jij kent dat ook, neem ik aan? Nee, ik ken alleen Oud-Grieks. Andra Mooi en de Pemusa, daar houdt het op. Ja. Nou, dit is gewoon find a fucking solution. Ja. Maar hoe zijn die burgers? Die moeten toch ook doodongelukkig zijn? Die zijn ongelooflijk ongelukkig. Mag ik even dit verhaal afmaken? Nee, dus, morgen gaan we verder. Wie nu de eerste kandidaat is Philippos Parakatsklis. En dat is een voorzitter van het Griekse parlement, die heel erg uit de stal van de Socialistische Partij komt. Geen technocraat, een raspoliticus, dus niet wat men verwachtte. Hij heeft goede banden met Duitsland, hij heeft in Bonn gestudeerd, hij heeft een Duitse vrouw. En van hem wordt verwacht dat hij de anti-Duitse sentimenten, waar we het hier aan tafel al eerder over hebben gehad, zou kunnen kalmeren. En dat hij ook de anti-Griekse sentimenten in Duitsland in goede banen zou kunnen leiden. Maar waarom is hij niet vanavond benoemd dan? Omdat de PASOK nog steeds dwars ligt. En omdat nu het volk, en dat is heel interessant, het is allemaal op Twitter, enorme handtekeningenacties op internet voor die Papadimos zijn. Dus het is allemaal weer onzeker geworden. Want ze willen toch, het Griekse volk, dat is mijn informatie vandaag, wil Lucas Papadimos, de vicevoorzitter van de vice-directeur van de Centrale Europese Bank. Ongelooflijk prestigieus, hoogleraar aan Harvard, spreekt vloeiend Engels en allerlei andere talen. Heel erg belangrijk, echt een kaliber, echt een zwaargewicht. En daar kan deze andere man helemaal niet tegenop. Maar
wat er in Griekenland... om jouw vraag te antwoorden, wat er in Griekenland aan de hand is. Ik vraag me af, wat doen onze correspondenten? Weet je wat je moet doen als correspondent? Dan moet je gewoon een belastingkantoor in Griekenland ingaan. Een dag. En eens kijken wat daar gebeurt. Ja. Ik praat met mensen die zeggen, nou, ik ga naar een belastingkantoor. Want die moeten... Weet je hoe cynisch dit is? Een van de extra maatregelen die sinds 2 jaar zijn getroffen door het IMF en noem maar op, is, en dat noemen ze in Griekenland, en cynischer kan niet, de solidariteitsbelasting. Dus van alle Griekse werknemers die in loondienst zijn, op welke manier dan ook, of ze nou ambtenaar zijn of niet, moet nu 3% gegeven worden aan iets. En dat heet nu in Griekenland solidariteitsbelasting. En dat is voor de Noord-Europese banken. Dan moeten ze op het kantoortje gaan. Ja, en dan staan ze op het kantoortje en dan zijn er zulke lange rijen. Ja. En die rijen zijn te lang. En er is er een mevrouw met krukken en die snapt helemaal niets van die solidariteitsbelasting. En die vraagt ook... Ja, dat is net die mevrouw met krukken die het ook alweer niet snapt. Nee, en dan gaat er een nieuw loket kopen en dan staat er een mevrouw en die zegt, voor solidariteit moet u hier zijn. Voor solidariteit... Terwijl het gaat helemaal niet over solidariteit. En er gebeuren dus waanzinnige dingen in die belastingkantoren. Maar kan Nempert, welke regering ooit de extreme onvrede van die burgers nog een andere richting opgeven? Als je 1600 euro verdient en je zegt vanaf nu krijg je 1300, want wij hebben het dom gedaan als regering. Er is toch geen regering in staat om een burger dan tevreden te houden? Dankjewel, dat is nou wat ik hier al 4 dagen zit te vertellen. Dat denk ik ook. Daarom zeg ik, dit zou je gewoon moeten gaan afschrijven. Ook onze banken zullen die schuld gewoon moeten afschrijven. En vervolgens zal Griekenland wel zichzelf weer op de rails moeten zetten. Voel jij ook bijna niet oplosbaar? Ik voel het helemaal niet oplosbaar. En dat heb ik ook al de vorige keer gezegd. Er is gewoon helemaal geen oplossing. En het gaat echt over de ruggen van de Grieken die hier het minst verantwoordelijk voor zijn. De mensen die hier geen schuld aan hebben, die betalen de rekening. En niemand in Europa schijnt zich dit te realiseren. Maar op Europees niveau is dit een achterhoedegevecht nu geworden, hoor. Griekenland. Ja, Griekenland hebben we gewoon... Maar het gaat wel over al die mensen. Heeft afscheid genomen van Griekenland. Ik denk, hoe vervelend het ook is, maar dit is een achterhoedegevecht. Vervelend dekt de lading niet. Nee, misschien bagatelliseren. Ik wil het niet bagatelliseren. Maar op Europees niveau is dit gewoon nu, is Griekenland gewoon uit de piste. Wat is de volgende stap? Waar gaat het morgen over? Morgen gaat het weer over Italië. En dan gaat het echt, natuurlijk gaat het weer over wie gaat Berlusconi nou wel of niet weg. Want kijk, zijn vertrek zal echt niet een dramatische verandering in de Italiaanse politiek teweeg brengen. Maar het is wel een symbool. En mensen hebben altijd symbolen nodig om verandering te krijgen. Maar gaat Berlusconi ook over zijn graf heen regeren zoals Papandreou? Nou ja, dat hangt er vanaf of er weer nieuwe verkiezingen komen en of hij weer gaat meedoen. En wellicht gaat hij straks nog winnen ook. Ik bedoel, hij heeft gezegd dat hij niet meedoet en hij is 75, geloof ik, hè? Maar er is iets heel raars aan de hand. Ik zat bij Ajax naast een Griekse zakenman. En ik raakte met hem bij Ajax? Die kwam daar met een aantal Grieken toevallig kijken. En die zei, er is in mijn leven zo totaal iets veranderd. Ik ben een van de grote ondernemers van Griekenland. Ik weet zijn naam niet. Hij zei, sinds 3 maanden word ik nergens meer serieus genomen. Ik kan niet eens meer ondernemen. Dus dat betekent dat zelfs vanuit die hoek je nooit meer iets hoeft te verwachten.